Welkom bij deze nieuwe video. Ik ben Idris van Roblox. En ja, hier staan eigenlijk hier in Roblox. Mijn nieuwe karakter trouwens. Wat vinden jullie er van? Cool. Dat kan ik nog niet laten tonen. Hier zien we gewoon de Ride to Happiness. Het is echt aan het updaten. Gewoon jongens, kijk het toch eens aan. Kijk wat loopings in de Ride to Happiness zitten. Dit is gewoon geweldig om te zien eigenlijk. Prinsessia kasteel zien we hier ook nog. Ja, daar zien we een paar bankjes staan. Dat is niet zo belangrijk. En het treinspoor. Het treinspoor, natuurlijk niet vergeten. Normaal is daar een station van trein. Maar dat maakt nu niet uit. Want dit is gewoon echt veel te veel gedetailleerd. Kijk naar die achtbaan. Oh, sorry. Hij is daar ook bezig. Ah, het is geweldig. Was dat hier? Hier. Point to view only for opening. Oké. Okay. Ik weet het niet. Laten we dan. Ik een bekijkpunt. Ja, ja, ik dacht het ook. Maar hier, point of view. Ja, ja, want als we naar hier gaan. Oh. Ik ben hier al eens geweest. Nu staan we hier aan het treinspoor. Aan die gang. Ja, ja. Voor, normaal staat hier, kijk. Dat is geen verschuit. De trendview. Ja, en hier staat deze grote gebouw. Dit is de splash. Okay, ja, ik snap het. De grote splash. Point of view, ja, oké, we zijn nu. Ja, en hier, kijk, wow, joh. Wel heel erg vet. Maar dit kan je dus ook blijkbaar doen. En daar staat er gewoon station. En dan ga je naar het station. Ilias is er ook. Goed, ik hoop dat we wel recht zijn als we wat schuilen staan. Boeien. We gaan hier een beetje hier kijken in. Ja, we gaan het rustig houden en we gaan kijken hier in dit. En er is een special quest. 3, 2, 1. Noah! Nee, jullie kennen hem nog niet. Dit is Noah. Wil je niet wat zeggen, Noah? Hij is minder spraakzaam dan Casper. En toch Europees. Ja, Europees. maar we gaan gewoon het rustig houden nu met de minuten. Het wordt niet te lang. Maar laten we gewoon eigenlijk naar de details kijken. Wat ook in de echte attractie. Echte wachtrij. Van de attractie. Trouwens, voor duidelijkheid. Je ziet Idris daar waarschijnlijk heel recht staan. Dat is omdat hij net in een gietbui gezeten heeft met de training. En eigenlijk net uit de douche komt. Dus iedereen die naar mijn voetbal was. Het was deze maandag trouwens. Hè. Ja. En nu? Wat dat is was gisteren. Dat was gisteren. Ja, ja, het was gisteren. Ja, het was gisteren. Ja, vandaag. Sprakeloos. Maar hier, die deur gaat niet open. Jammer genoeg, één ding was ze wel beter gedaan dan Noah. Die zit daar meteen. Wat is eigenlijk Noah. Maar nee, was ze beter hier gedaan dan wat ik nergens zie. Ik normaal met alle attracties zie is zo'n bordje op voor je op te meten. Ah, ja. Hier normaal staat dat hier aan de deur. Aan deze deur is dat een beetje ingebouwd. En dan staat er hier zo'n meting is, maar die staat hier nu niet. Dat is wel jammer. Maar ja, het is ook wel moeilijk, want dan moet je de gang Hans weer verschuiven. Ja. En dan wordt het gebouw wat groter. We zien hier een portret. Dat portret staat normaal ook in de echte Anubis. Een paar. Ja, hier is een goede kennis. Dus eigenlijk zo goed als alles is gedetailleerd. De stoelen en het luxe is, dat stof is ook echt, hè. Dat stof, dat echt ook, ja. Die vaas is een beetje anders, denk ik, van kleur. Maar ik ben niet zo zeker. Maar ja, het kan wel zijn dat Chester kleur. Dat we ook nog naar de ingang van het Plopsa-park gaan. Ja, voor hello. Ja. Dat denk ik ook niet. Hier, ja, dat leeuwtje staat er ook. Die koppen, die staan er ook nog. Hier staan we dan ook nog. En hier, en dan. Ventilatie. Maar nee, dit standbeeld staat hier ook nog. Ik snap nog steeds niet wat dit standbeeld eigenlijk bedoelt. Want ik ben niet zo een kenner van Anubis films kijken. Van video's kijken van Anubis. Maar ik ben wel eigenlijk een kenner van de attractie. Maar dat standbeeld staat er zo. Ja. Noah is van plan niet te balanceren. Hij gaat wel in beeld komen als hij daarover gaat. Ah ja. Nee, het is die kant. Hij gaat zich nu voor doen. Ah, je kan het net niet zien. Kijk. Maar nee, dus dit standbeeld staat er ook in het echt. De nooduitgang staat er ook in het echt. Kan je die gebruiken? Nee, Hans van de taxi.
En hier, dit vind ik nou het stomste wachtrijpunt van de Hansattractie. Ilja staat daar ook. Dit is het stomste attractiepunt. Allee, dat vind ik toch. Hans Donker. En meestal maak je mensen tijdens Halloween. Dan loop je hier zo langs. En dan... Wow! Oké, maar hier zie je ook... Alle mensen, Idris is geen fan van Halloween trouwens. Nee. Waarom zijn we naar Halloween, Idris? Nee, daarom heb ik in mijn Roblox-skin ook niks van Halloween. Eigenlijk, ik heb in mijn locker waar Halloween in gestaan, maar dat is... Omdat het gratis is! En wie had het nou niet meer gratis? Zoals de abonneerbutton hier beneden. Wij. Dan komt er een heel lekker in de kop ernaast op zo'n scherm. Oh, Noah. Ding, ding, ding. De bel gaat luiden. Hier kan je normaal ook... Nee, dat is bij deze. Dat je gewoon door dit kan kijken. Dat gat in de muur staat er ook echt. Dat is wel leuk. Nooduitgang weer. Belangrijk. De kop is Noah aan het komen. Ah ja, en nog iets leuks. Tijdens corona. Iedereen haat dat waarschijnlijk. Noah, hier in het scherm, jongens. Noah probeert wat. Hij staat hier op de andere kast. Ja, Noah. Straks wordt het eerst nu een kattenvies. Maar nee, Noah is een speelkast. Maar normaal tijdens corona moesten we door deze deur hier naar binnen gaan. Of door deze deur of door deze deur naar binnen gaan. Net zo voor te kijken. Schilderijen hangen er ook allemaal. Normaal is het... normaal zijn dit schilderijen normaal van de echte Anubis films. Of ja, filmpjes. Hier, allemaal koppen van dieren hangen er ook in het echt. Deze attractie is net vertrokken. Lantaar hangt er ook echt. Hier, dieren allemaal. Normaal zit hier ook een egotje bij. Ja, hier, een egotje. Ja, ja. En deze... Noah liever op het venster kruipt. Vuilnisbakje, laten we snel zijn. Dat we de attractie mee kunnen maken. Rapjes doen. Hopelijk is dat niet bugs, want het is een paar keer geweest. Ja, dat echt bugs was. Dit, eigenlijk het leukste, dit is ook eigenlijk wel leuk. Dat je door een gat... Ja, dat is niet bugs. Dat je door een gat in rijdt. Dus ja. Gelijk dat je dat gat maakt. Ja. Hier in de treinspoor ook... Het zou leuk zijn, moesten we in een ander jaar, 2030 ongeveer, moesten we hier gewoon door het Plopsa Ploks park. En hier ook, maar dat was Plopsa Aqua trouwens, daar in de verte, wow. Overkopje. Nee, maar dat is het stom, je kan niet echt... Plopsa Aqua is daar echt. Nee, maar je kan nog niet echt lopen door het park. En ik hoop dat dat ooit gaat kunnen. Ja, dat is zo echt... Altijd join, alleen moet joinen in een andere game. Ja. We zijn hier gewonnen in Waterrijn. Dat andere park was er ook. En dan hier nog even. En dan kom je weer gewoon toe. Hier in de wachtrij waar je onder ook... Hieronder kan je ook altijd zien. Want hier gaan die karretjes altijd in hier. En kunnen we nu ook kijk, dit, via de uitgang? Ja, dan kunnen we ook denk ik langs de uitgang. Hier gaan de karretjes normaal altijd binnen. Ah. En hier is gewoon een deur, denk ik. Ik weet niet voor wat dat is. Dit zijn zo die... Oh. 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 Nee. Is altijd zo. Nee, dat is niet leuk. Hé, de foto staat daar. Sta ik daarop? Nee, dat staat er niet. Dat is wel jammer. Dat is jammer. Normaal bij andere attracties is het wel zo... Alleen niet allemaal andere attracties. Nee, dat doet me denken aan... Dingen, alleen... Wow! Sta letterlijk hier op het treinstation! Oh ja, dat is vet! Dit hoort ja, want ik doe het op view. Je kan gewoon lopen over het station! Dit is eigenlijk... Zou je niet naar de andere deel wel kunnen gaan? Oh, wacht, ik ga eens proberen. Tot waar is het mogelijk om... tot en met dieren! Wow, joh, dat is wel echt vet. Hé, je kan zo gewoon hier als er een nieuw... Ja, laten we wachten. Ja. Laten we wachten totdat er een nieuw attractietje... Ja, daar is het. Oh, helemaal. Kijk, ja. Wow, dat is wel leuk. Dit is echt wel leuk. Dan kan je zo hier allemaal zo wachten en kijken zo. Moest de trein er wel zijn, dan zullen ze deze wel verwijderen. Ja, en dan zien we dan Noah terugkomt.
Ja, jullie zien hem nog niet, maar... Nee, Noah gaat zijn stapje terug maken. En bankjes waar je ook echt op kan zitten. Halloween-decoratie is er ook meteen. Eigenlijk, deze attractie... Ik vond het eigenlijk wel goed dat ze dat bij Halloween zetten, want... Je hebt zo'n soort van Halloween. Een tikje Halloween. Ja, een tikje Halloween. Wat ze ook eigenlijk kosten plaatsen... Een nachtwachtflyer. Nachtwacht is ook een beetje Halloween. Maar ik denk dat dat misschien te kort op elkaar is. Ja. En een beetje moeilijke planning. Ja, maar nee. Ik denk dat ze de nachtwachtflyer als laatst gaan doen. Omdat dat een heel klein stukje is. Ja, maar dat klein stukje, het is misschien een klein stukje, hè. Maar dat klein stukje tot de hand de map. Dat klein stukje tot de hand de map. Hans de map. En dan moet je alles al beginnen maken. En dat zal wel wat moeilijker zijn. Hier trouwens, kom ik later. Ja. Ik hoop dat dit het volgende is, Piraatzone. Dat ja. Het een heel grote zone is en een beetje leuker is. Omdat je dan 1, 2, 3, 4, 5 attracties. Ja, maar hier hebben we dit nou ook. Wat ik wel zie is, het rondje is er niet. Ah ja, beurt. Dus wat moeten we nu doen? Kan je via hier... Ja, je kan. Of misschien kunnen we hier gewoon een leak zetten en dan komen die foto's in beeld. Wat doe je? Dat we zo leaks maken en dan laten we foto's in beeld plaatsen. Leaks? En zo van, dit is er geplaatst. Bij de Plopsa Theater is dat, nu de show. Of... En dan we daar foto's van maken en dan plaatsen we dat daar. Dat kunnen we ook doen. Henk? Dus... Ik zeg hier op mijn scherm. Sorry, hè, jongens. Trouwens. Ah, je wilt er eigenlijk nu zeggen wat er allemaal is. Ja, en dan komt dat in beeld. Ja. Oh, oké, dat kunnen we wel doen. Dus laten we ons hier zetten, lekker aan het restaurantje. En laten we een bal op. Oh, wat wil ik eten? Eigenlijk. Dat zijn Roblox chips. Fanta, één Fanta is echt. Ik wil een blauw Fanta met een donut. Dit? Ja, man. Blauw, gold. Nieuws. Ja. Ik neem... Noah denkt niet aan iets nieuws. Nee, ik neem een croissantje en water. Croissantje en water. Beeld van de attractie The White Wappers. Wacht maar. Laten we ons al zo zitten. Ja, we hebben ons een paar keer verpakt. Maar we gaan het hebben over leaks. We zijn nog maar 30 minuten. Jump. En we gaan spelen met die stoplicht. Wow, no! Dat was grappig, dat was ik trouwens. Maar nee, laten we over de leaks hebben. We zien hier trouwens ook de eetjes waren. Dat is ook een nieuwe attractie, maar die gaan ze dan ook moeten plaatsen. Die attractie van Prinsessia gaan ze ook moeten plaatsen bij. Eigenlijk had ik liever dat ze die eetjes gewoon. Dat we dan pas de plaats met die prinsessie en dat je van daar zo, net zo gelijk als hier, ja, een bordje, span, ja, een bordje. Kan duwen en dan, dat zou ook makkelijker zijn, want dan heb je er maar 4 of 3 in een keer dat je moet maken. En dat je dan ook gewoon daarachter gewoon de attracties van Piet Piraat hebt, dat is ook eigenlijk wel makkelijk. Ja. Maar laten we het hebben over leaks, want Halloween is het vandaag. En in Plops en Bloks hebben ze ook leaks en tot wanneer was deze datum, dat komt ook ergens hier in beest. Ja. Ik dacht tot 4 november. Dacht ik denk het ook, eind vakantie. Ja, eind vakantie dacht ik. Nee, dat is niet 4 november. 4 november is een zaterdag, 5 november. 5 november. Dan normaal zou het gedaan zijn. Maar wat hebben ze eigenlijk nu geplaatst hier? In het Plopsa Theater kan je een superleuke show verwachten van Piet Piraat en de Scheve Schuitmaatje. Is dat echt ook? Ja, okay. Ik heb dat al gezien. Van Piet Piraat en de Scheve Schuitmaatje. Die wij nog niet kennen. Wacht, trouwens, ik heb hier ook iets van Piet Piraat. Dus van Piet Piraat. Maar hij heeft ook een Scheve Schuitmaatje die eerst een slechterik was. Maar ze zijn op Pompoeneiland gekomen met een boot. Op Pompoeneiland. En degene die een slechterik was, maar ongetoverd is door een roeierik, dacht, we gaan leuke missies. Maar eindelijk, Piet Piraat zei, we gaan pompoenen plukken. Dus Hans, zijn spannende ideeën werden ineens pompoen. Dus eigenlijk, we gaan een foto tonen van Plopsa Theater. Bam! Ja. Die komt nu ergens hier, ergens in beeld. Ja, het zal wel even staan. Ja. Waarschijnlijk rechtsboven, want linksboven sta jij al. Ja, dus eigenlijk, we kunnen ons hier neerzetten, want dan zie je zo'n attractie.
dat is ook wel leuk. Dus dat kan je verwachten in het Plopsa Theater. Gewoon Plopsa, want hebben we eigenlijk gewoon, zoals altijd, heb je leuke spookhuizen tegemoet. Zoals het zonnetje. Oh, no. Zal een foto's ook weer tonen. Ja. Alleen, dan minder foto's dat je echt niet zo... Van Camping Zonnetje. Camping Zonnetje is een... En Freak House. Ja, Freak House. Freak Circus was het. Ja. En ja, Freak Circus, weet je daar binnen. In Roblox lijkt het eigenlijk niks eng. Maar als je het in het echt doet, dan schrik je dood. Oké? Okay? Nee, ik bedoel niet zo van... Dat je dood bent. Nee, dat bedoel ik niet. Maar ik bedoel... Ja. Je is goed gemaakt. Je verschiet. Nee, straks doet dat de video. Nee, de video. Noah. Nee. Maar nee, dus je hebt Freak Circus en Zonnetje in de hel. Camping Zonnetje. Ah, Camping Zonnetje. Ik wil zeggen, Zonnetje Gel. Camping. Nee, Camping Zonnetje. Daar krijgen jullie dus foto's van, maar die hebben jullie al gezien. Ja, die hebben we al gezien. En dan, ja, we gaan het misschien wel doen. Ja. Er is, als ik het niet vergis, ook aan het begin van het park een bord. Ah ja, die is nieuw geplaatst. Ja. Dat is wel interessant, vind ik. Ja, interessant, want dan kan je voordat je binnen gaat de hele map zien. Eigenlijk kan je dat ook gewoon doen voor hier onderaan op het bolletje te duwen. Die staat daar niet, omdat dat beukt is. Maar normaal staat er hier onderaan een bolletje. Dan kan je de andere video's zien. Dan klik je daarop, klik je op achtbanen. Nee, klik je op map en dan zie je de hele map. Ja. Wat, en dan zie je ook wat open is, is groen. En wat niet open is, is grijs. En er staan ook bolletjes bij die groen zijn. En die bolletjes, daar is alles open. Ja. Ik weet nog, in de vorige video's was dat altijd Freak House of Freak Circus. Ik weet niet nog steeds ja, dan zijn het dat ze open. Ja, dat was af en toe open. Maar bij de verstoppertjes video dacht ik dat dat was. Of bij video, ja, bij Pig en Betsy. Ja. En dan deden we open en dan ineens zagen we dat er groen was. Ik weet dat daar gebeurd was in het theater. Ja. Dat ook opstond. Dat is wel heel erg. Waarschijnlijk waren we dan misschien al bezig met... Laten we hier gewoon een beetje rondstappen. Wat we ook kunnen doen is naar een ander gedeelte even gaan. De pompoenen staan ook weer aan de ingang. Ja, de pompoenen van Wiki, Plop en Maya. Als ik me niet vergis, niet reset. Het is Wiki. Het is Wiki. Nee, ik denk dat niet. Het is Wiki aan deze kant. Maya aan deze kant. En Plop aan deze kant. Ik heb elke pijltje zien waar je mee zwaait. Ja, ik denk het wel. Ik hoop het nu, want anders heb ik. Ja, en dan, ja, ik weet niet dan hoe ik het moet. Dan. Hieren. Nee, hieren. Zien die dat juist? Ik zeg gewoon niks anders. Links Wiki, midden Maya, rechts Plop. Met midden kan je niks verkeerd doen, maar er is... Ja, zie je, het is een beetje bugged map. Ja. Je kan zelf niet weg. Nee, maar waarom dat... Het podium. Ah ja, het podium is hansversierd. Hansversierd en daar achterop, waar normaal dat doek hangt van Plopsaland. Mm-hmm. Daar staat nu op... Halloween, en dat is gewoon echt zo'n hard bordje dat ze daar geplaatst hadden. Maar in het echt is dat niet zo, denk ik. Daar vliegt dat. Noah, echt. Die is... Daar heeft een alpakken. Goed, maar nee, ik denk dat dat zo alle nieuwtjes waren. Ook wat je kan zien aan het begin van het park, dat weet ik nog. Er zijn zo vlaggetjes. Vlaggen. De deur gaat nu open. Ja, ik ga Noah even... Want zonlicht is binnen... Ja, gewoon even weer dit. Ja, ik ga snel zijn. Wat we nu ook hebben, zijn zo bordjes. Nee, vlaggen. Oh, kom maar, wow. Nog echt. Vlaggen aan het begin van het park. En daarop staat dan de pompoenenkoning. En dan ook nog hier pompoenen. Maar ja, daarmee gaan we het ook afsluiten, want het zijn 20 minuten gemist. Hopelijk vonden jullie het leuk. Like en abonneer. En ik zie jullie in de volgende video weer. Laten we het eerst uit hem. Doei! Thank you.